Volk! Dag, meneer. Goedemiddag, beste man. Mooie dagspeld, hè? Erg mooie dagspeld, ja. Het is goud, is puur goud. Het is erg mooi goud, meneer, ja. Maar jij zeker wel een beetje jaloers, of hè? Jaloers? Ja, dat ik een mooie gouden dasspeld heb en jij hebt niks. Jij hebt een kale das. Echt niet hoor, ik ben helemaal niet jaloers. Ach, kom jongen, dat zie ik toch zo. Je bent zo jaloers als maar kan. Dat is niet waar hoor. Nou wel, jij wil het niet toegeven, hè? Zeg, hé. Apropos. Verkopen jullie deze peperdure dasspelden ook? Dat weet ik niet, meneer. Zou ik even voor u moeten nakijken, nou, jongen, ja? Dan kan ik je dat wel vertellen, want die verkopen jullie niet. Oh ja, maar ik ben hier nog maar pas nieuw. Ja, dat merk ik dat jij nieuw bent. Maar dan mag je van mij onthouden, jongeman. Deze dasspelden zijn niet te koop. Nee. Die worden gemaakt, speciaal voor mij, in Argentinië. Kosten 20.000 per stuk. Hé, hey, wat zeg je daarvan? Ik vind hem helemaal niet mooi, meneer. Oh nee, vind jij deze dasspel niet mooi? Zie je wel dat jij jaloers bent? Ik ben niet jaloers. Zeg, wat dacht je trouwens hiervan? Vind ik een stinkaansteker. Ja, is een stinkaansteker. Maar jij zal hem nog wel je hele leven bij elkaar moeten sparen, jongeman, zie je? Je bent jaloers. Jij bent stinkend jaloers. Ik ben niet jaloers. Jawel, omdat ik toevallig een villa heb met 60 kamers, met bad. Hé, wat zeg je daarvan? Ach, kan me helemaal niks schelen. Ik heb ook nog 28 auto's, 7 kleuren tv's, 6 piano's, 1 triangel en 38 suikerschepjes. Hé, maakt jou dat jaloers of niet? Nee, nee, nee. Jij wil het niet toegeven. Ik ben niet jaloers. Wel eens. Niet eens. Wel eens. Niet eens. Zeg. Wat dacht je van deze portefeuille? Vind ik een snerfportefeuille. Ja, vind ik ook. Maar bij de inhoud zit wel een briefje van duizend, jongeman. Kan ik doen, hè? Loop ik mee op zak? Is mijn zakgeld? Hé, hey, maak dat even jaloers. Ach, man, stik er niet in. Altijd even onthouden met wie je praat. Nou, dat interesseert me niks, hoor. Altijd even onthouden, jongeman, dat ik toevallig wel van adel ben. Gefeliciteerd. Ik ben toevallig wel baron van Swammerdam tot weet niet veel. Ik ben een heel belangrijke klant van jouw baas. Oh. Ja. Bent u de baron van Swammerdam tot weet niet veel? Ja. Daar heb ik zoveel over u gehoord. Ah. Ja, u staat nog bij ons in het boek. Ja, jongen, dat doet mij plezier, hoor. Dat doet mij plezier. Ja, wacht even, ik geloof op de eerste pagina al. Ja, ik heb het al. Hier, kijkt u maar. U moet nog een rekening betalen van 1000 gulden. Die staat nog open. Ja. Ik ben jaloers op een jongere broer. Steeds de jongste is en altijd echt zo'n jongen is. Vader zegt wel, trek het je niet aan. Je bent toch groot, jij moet daar boven staan. Als hij iets extra's krijgt van moeder, waarom ben jij dan weer zo'n loeder? Je kan zoiets toch wel begrijpen. Waarom ga je hem dan slaan? Waarom ga je hem dan knijpen? Ik ben jaloers op een jongere broer. Omdat hij steeds de jongste is en zo'n jongen is. Ik heb mijn ouders heus wel door. Ze trekken hem natuurlijk voor. Ik ben jaloers, dat ben ik dus, op mijn oudere zus. Omdat zij steeds de oudste is en doet of ze al een mevrouwtje is. Moeder zegt, nou wees toch niet zo kwaad. Je moet naar bed, het is al veel te laat. Als hij wat later mag van vader, waarom vlieg jij dan in der haren? Zij is al groot, dat kan je snappen. Waarom trek je aan der haar? Waarom ga je haar nou trappen? Ik ben jaloers, dat ben ik dus, op mijn oudere zus. Omdat zij steeds de oudste is en doet of ze echt een mevrouwtje is. Ik heb mijn ouders heus wel door. Ze trekken haar natuurlijk voor. Spelende rotmeid, spelende rotmeid, ik zal dat kapstelletje, dat zal ik wel even in elkaar dreunen. Wat is dat? Hakkenbom niet, ga dan lief zijn voor elkaar, hè? Weg, zij doet het altijd, zij mag altijd eerst. Hakkenbom lief zijn! Ik heb een klein broertje met wit haar en een grote snottebel.
Ik heb een klein broertje van 2 jaar en het is een leuk ventje dat wel. Als hij stout is, krijgt hij weinig straf, maar hij is nog zo klein. Met mij loopt dat wel anders af, ik moet verstandig zijn. Hij begrijpt er nog zo weinig van wanneer ik hem vertel. Dat hij niet met mijn speelgoed spelen kan, maar het is een leuk ventje dat wel. Hij maakt wel eens dingen van me stuk en dat is niet zo fijn. Maar het is ook nog zo'n kleine puk, ik moet verstandig zijn. Hij zit aan mijn mecano-doos en aan mijn voetbalspel. En soms is het wel erg hopeloos, maar het is een leuk ventje dat wel.